Ik onderzoek het menselijke werkgeheugen. En het gaat over hoe we informatie over een vrij kort tijdsinterval onthouden. Dingen als een telefoonnummer of een boodschappenlijstje. En mijn vraag is eigenlijk hoe werkt dat en hoe werkt dat ook in de hersenen? En hoe werkt dat dan? Hoe dacht men dat het werkte? Nou, lang was het idee dat je dat deed door steeds je hersencellen te laten vuren. Alsof je dat nummer, dat telefoonnummer steeds blijft herhalen in je hoofd. En dat je door zo'n activiteitsspoor dat je het dan op die manier onthoudt. Want dat blijkt niet altijd zo te zijn. Het blijkt zo te zijn dat ook de connectiviteit van de hersencellen kan veranderen. En dan moet je het eigenlijk voorstellen alsof het water op een strand neerslaat en dan ribbeltjes maakt in het zand. En het is eigenlijk niet dat water steeds dat je nodig hebt voor je geheugen, maar de ribbeltjes in het zand. Dus een soort geheugen zonder activiteit eigenlijk. Wat er dus gebeurt, is dat er nieuwe geheugenpaden worden aangelegd in de hersenen. Om die te meten is lastig, omdat je alleen activiteit kan meten, niet hoe de paden lopen. Ja, dat klopt. Dus als je geen vurende neuronen kunt meten, dan heb je vaak een probleem. Als je EEG wil meten of fMRI, wat dan ook. Maar wat we kunnen doen is een soort impuls geven. Een impuls klinkt heel eng. Je kunt zelfs een stroomstootje geven op de hersenen, maar wij doen het gewoon met een afbeelding. Een soort witte flits van licht, heel kort, niet super intens, maar opvallend. En dat sturen we dan als het ware door je hersenen heen, door dat netwerk, dat geheugennetwerk. En dan analyseren we hoe de hersenen daarop reageren. Over het algemeen zie je dan de reactie van dat is dus een witte flits die ik net heb gezien. Maar er zit een klein stukje bij dat ook laat zien wat je nou net in je werkgeheugen had. Wat dat spoortje had getrokken in het zand. Het water dat er opnieuw overheen stroomt, zeg maar, is ietsje anders dan als dat spoortje er niet was geweest. En dat is eigenlijk dat geheugenspoor. En wat zie je dan in zo'n EEG? Wat wij dan meestal testen, ik zal een beetje wat uitleg geven, is dat je iemand iets wil laten onthouden over bijvoorbeeld een oriëntatie van een lijn. Dus zeg een lijn die zo zit of een lijn die zo zit. En bij elk van dat soort lijntjes meten we dan de hersenactiviteit. En wat je dan verwacht is dat als je de hersenactiviteit bij een lijntje dat zo ligt vergelijkt met een lijntje dat zo ligt, dat ook die hersenactiviteit vrij dicht bij elkaar zou moeten liggen. Net als de lijntjes, zeg maar. Maar als je dat vergelijkt met een lijntje dat zo ligt, helemaal anders, dan zou je ook in de hersenactiviteit een groot verschil willen zien. Tenminste, als die hersenactiviteit correspondeert met wat je daar waarnam of wat je in je geheugen had. En als dat zo is, dan zien we dus als het ware dat geheugenspoor terug in dat patroon van hersenactiviteit. En wat betekent dit onderzoek nou? Wat kun je ermee? Dat is een mooie vraag. Het geeft ons in ieder geval een veel dieper inzicht in hoe de hersenen werken. Hoe de hersenen informatie verwerken. We dachten altijd van het is puur activiteit die je nodig hebt. Maar het blijkt dat ook die connectiviteit ook een belangrijke rol speelt. Dat is nog fundamentele kennis, maar dat zou natuurlijk heel veel consequenties kunnen hebben voor bijvoorbeeld metingen die je zou doen als je misschien een hersenoperatie moet ondergaan. Als je wil bepalen van is dit gebied bijvoorbeeld betrokken bij een bepaalde taak. Als je dan alleen op activiteit afgaat, zou je wel eens een gedeelte van het hele plaatje kunnen missen, zeg maar. Dat je toch een netwerk daar hebt liggen dat in stilte toch een belangrijke rol vervult.